Voor de voor van de juniors en de categorie van de... F5 circuit. Ingevormde koppelaren, Julian Niekamp. Weer ingevormd. Holland. Champion in de Rijkaar, de plaats opgeschoten. Even kijken naar de want ja, de volledige uitmaking kan hij nog doen. We zitten in de derde ronde met onze nieuwe koppenpunt 69 met Koning de Voortrap. Op een ronde, de man van Esto, 13 Brooklyn Meese, wat is weer naar de